Nu 0% btw op het hele assortiment tijdens de maand mei. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Cato Poelmans. De productie van munitie in België draait op volle toeren. Bij FN Zutendaal rollen jaarlijks miljoenen kogels van de band. Limburg telt intussen 10 defensiebedrijven en de interesse groeit. Maar waarin zijn die bedrijven gespecialiseerd en maken zij kans op geld dat vanuit verschillende overheden geïnvesteerd wordt in defensie? Wij nemen een kijkje achter de schermen. Sien Hermans, regiojournalist van HBVL. Jij volgt voor ons onder meer de Limburgse defensieindustrie op. En het is duidelijk dat er een shift bezig is en dat Europa ook meer en meer investeert in onze Europese defensieindustrie. Maar kan jij ons misschien al iets meer vertellen over die Limburgse defensieindustrie, hoe die eruit ziet en of die er is, om te beginnen al? Ja, in Limburg is er dus wel degelijk een defensieindustrie. Nu, als we het woord defensie zeggen, denkt iedereen onmiddellijk aan kogels en geweren en tanks en dat soort toestanden. Logisch, ja. In Limburg hebben we een munitiefabriek, FN Zutendaal, waar dat er ook effectief kogels gemaakt worden. Maar er zijn ook heel veel bedrijven in Limburg die wat bezig zijn met technologie die wat van toepassing is voor defensie. Denk daarbij aan drones, simulatiesystemen of software om bijvoorbeeld piloten te leren vliegen met een drone. Dat wordt dus ook allemaal in Limburg gemaakt. En er zijn ook bedrijven die focussen op dual use. En dat betekent dat hun producten zowel voor militair als civiel gebruikt kunnen worden. Ja, dus dat zijn eigenlijk dingen die al bestaan voor burgers, zal ik zeggen, en die dan ook ergens een militaire toepassing kunnen hebben. Ja, inderdaad. Bijvoorbeeld in Bree is er Veldeman. We kunnen hun kennen van onder andere tenten op Rockwerchter. Ze hebben daar de Barn, is een van hun producten. Ah ja. Maar zij maken ook militaire hangaars. Dus waar dat bijvoorbeeld materiaal in opgeslagen kan worden, zoals een F-16 of andere militaire producten. Ja, dus dat is al een mooi voorbeeldje inderdaad van die dual use wat je net zei. Dat is dan 1 bedrijf, maar daarnaast zijn er in Limburg nog 10 andere bedrijven blijkbaar bezig met defensieindustrie, hè? Ja, klopt. Dus we hebben FN Zutendaal, waar dat ze munitie maken. En dan hebben we ook een aantal bedrijven die wat werken met drones. Bijvoorbeeld ZSE Technology. Daar maken ze drones en counter-drone systemen. En dat zijn eigenlijk systemen die wat drones uit de lucht kunnen halen, wat we liever niet in de lucht willen hebben. We hebben ook Sennheive en die maken anti-drone detectiesystemen. Okay. Dus zij kunnen drones detecteren in de lucht en dan kijken, is dat een drone die daar mag zijn of die daar niet mag zijn. We hebben ook Lugus en dat is eigenlijk een bedrijf wat een gamesimulatie maakt om piloten te leren vliegen met drones. 100.000 licenties van hun zijn op dit moment al in gebruik in Oekraïne, waar dat dus Oekraïnse soldaten trainen met hun gamesimulatie. En dat is echt dat je dan op je laptop kijkt en met een console eigenlijk dat je leert om een drone te besturen. Ja, dus echt al in gebruik eigenlijk. Ja, dat is effectief al in gebruik. En nog zo bedrijven waar er dingen van in gebruik zijn al op dit moment? Ja, Katech. Daar maken ze verpakkingsoplossingen voor materiaal. Dus dat zijn eigenlijk koffers en kisten waar dat dan militair materiaal in vervoerd kan worden. Bijvoorbeeld een drone of batterijen van een drone. Die worden daar gemaakt. Dan hebben we ook nog Stentor. En daar maken ze hoogvermogen megafoons. Dus dat zijn megafoons die wat op een afstand van 1 kilometer kunnen reiken. En dat is bijvoorbeeld om mensen te waarschuwen als er ergens ontploffingsgevaar is. Maar die kunnen ook gebruikt worden bij trainingen om bijvoorbeeld het geluid van tanks of ontploffingen na te bootsen. Er was nog een bedrijf dat iets deed met trainingen, denk ik, hè? Of met doelwitten of zoiets. Klopt, dat is Tyson Training Systems en daar maken ze doelwitsystemen. Dus heel concreet zijn dat eigenlijk schietschijven. Soldaten dan kunnen gebruiken om te trainen. En dat zijn schietschijven die wat vaststaan, die wat niet bewegen. Maar dat kunnen ook schietschijven zijn die wat op en neer bewegen. Die worden dan op een rail gemonteerd en kunnen dan van links naar rechts bewegen. En die kunnen ook neerklappen. Ja. Dus dat die helemaal verdwijnen en dan terug recht komen. Ja, echt om te oefenen eigenlijk, ja. En dan eentje, ik denk dat we hem nog niet genoemd hebben, maar eentje die ik zelf een beetje ken, Sapka. Ja, bij Sapka, dat is een lumme. En daar maken ze de staart van de F-35. Of toch de buitenkant van die staart. Dus dat is ook wel een bedrijf wat bij veel mensen, denk ik, gekend is. Maar misschien dat niet iedereen weet dat ze daar op dit moment werken aan de F-35. Of toch onderdelen van dat nieuwe gevechtsvliegtuig. Ja, en dan was er nog 1 bedrijf met vliegtuigonderdelen, hè? Ja, klopt. Dat is L&D Jet Techniek. En daar maken ze onderdelen van een vliegtuig door waterstraal te snijden. Dus als met een hele harde waterstraal worden er dan vormen uitgesneden. En die vormen worden dan
gebruikt in een vliegtuig, bijvoorbeeld ook voor de F-35. Ja. Wat wel grappig is, bij dat bedrijf, heel vaak weten ze niet wat ze maken. Dus ze krijgen vaak een tekening toegestuurd dat ze een bepaald onderdeel moeten maken, maar waar dat onderdeel naartoe gaat of waar dat het voor dient, is niet altijd geweten bij hun. Nee. Jij bent ook al die bedrijven gaan bezoeken. Hoe was dat eigenlijk om daar eens langs te kunnen gaan? Heel fijn, heel interessant om ook allemaal eens te zien, omdat er ook heel veel bedrijven zijn waar dat we vaak geen weet van hadden waar dat ze liggen, wat dat ze daar maken. En sommige bedrijven waren ook streng beveiligd, terwijl het bij anderen gemakkelijker was om binnen te komen. Dat is zo'n beetje afhankelijk van wat dat ze maken, wat dat ze produceren. Ja, welke vond je zelf de interessantste om te zien? Ik denk dat ik FN Zutendaal heel interessant vind, omdat het nog altijd een bedrijf is dat ook wel tot de verbeelding spreekt. Er worden kogels gemaakt, dat is zoiets, wat gebeurt daar dan precies? Ja, oké, fijn. Dus dat zijn er 10. Intussen is er ook wel interesse van meerdere andere bedrijven en daar spelen onder andere ook VOCA Limburg en LRM dan een belangrijke rol in, hè? Ja, inderdaad. Dus LRM is een investeringsmaatschappij in Limburg en tot voor kort hebben zij nog nooit geïnvesteerd in defensie. Maar nu gaan zij ook op die kar springen. Dus zij willen bedrijven financieel gaan ondersteunen. Op welke manier ze dat gaan doen, dat is nog niet zeker. Dat zijn ze zelf ook nog een beetje aan het uitzoeken. Maar dat zou dan toch wel gaan over bedragen variërend van €100.000 tot enkele miljoenen euro's, afhankelijk van wat het bedrijf nodig heeft. En VOCA Limburg die speelt daar ook een rol in, maar dat gaat waarschijnlijk minder over geld dan, hè? Ja, klopt. Dat is meer over kennisoverdracht. Dus zij willen voornamelijk bedrijven samenbrengen om te kijken, want misschien kunnen er wel interessante partnerschappen georganiseerd worden. Woensdag hebben ze een ronde tafel georganiseerd, waar dat een 30-tal bedrijven naartoe zijn gegaan. Die bedrijven konden dan kennis maken met elkaar. VOCA heeft toen ook een beetje toegelicht welke sectoren zijn er allemaal binnen defensie. Want dat gaat heel breed. Bijvoorbeeld chemie, energie, technologie zijn allemaal sectoren die wat binnen defensie actief zijn. En dan hebben de bedrijven met elkaar ook een beetje kunnen babbelen en kunnen kijken van wat doen jullie, wat doen wij? Kunnen we op een of andere manier in de toekomst misschien gaan samenwerken? Dus dat was een ideaal moment voor de eerste contacten te leggen. Ja, een ideaal moment dan eigenlijk om te beginnen aan de uitbouw van onze defensieindustrie in Limburg. Ja, Sien, FN Zutendaal, die noemden we daarnet al, een onderdeel van FN Herstal. En zij maken dus jaarlijks miljoenen stuks munitie. Midden in Hoge Kempen, eigenlijk midden in onze provincie. Jij bent daar dus langs geweest bij FN Zutendaal. Ja, ik kan me voorstellen dat je daar niet zomaar gaat aanbellen en even binnenloopt om een kijkje te gaan nemen, hè? Nee, klopt. Ik heb natuurlijk eerst gebeld naar het bedrijf met de vraag, mogen wij langskomen bij jullie voor een reportage? Dat idee werd wel onmiddellijk heel enthousiast onthaald, dus dat was op zich geen probleem. Maar dan kwam er de vraag, dan willen we op voorhand wel graag jullie identiteitskaart hebben, zowel van mij als de fotograaf die wat mee ging gaan. Die hebben we dan op voorhand doorgestuurd. En als we aankwamen, was het meteen een groot domein wat omringd is door hoge hekken. Dus het is ook niet dat je daar zomaar eventjes kan binnenwandelen. Als we dan eenmaal binnen waren, moesten we ook onze identiteitskaart afgeven. En die zouden we dan terugkrijgen als het bezoek was afgelopen. Dan hebben wij daar eigenlijk heel veel informatie gegeven. Hebben de communicatiedirecteur en de directeur van FN Zutendaal ons uitleg gegeven over hun bedrijf, hoe dat zij werken, wat ze allemaal doen. En dan kregen wij ook een rondleiding op het domein. Maar voor we aan die rondleiding begonnen, moesten we wel onze gsm achterlaten. Dus die mocht niet mee tijdens de rondleiding. De reden was uit veiligheid, omdat ze ook werken met chemische stoffen. En dat zou dan gevaarlijk kunnen zijn. Gelukkig mocht de camera wel mee van de fotograaf, zodat we wel video's en wat foto's hebben kunnen maken. Maar mocht je alles zien daar dan, tijdens die rondleiding? Of waren er stukken no passeran? Bepaalde onderdelen hebben we niet mogen zien. Bijvoorbeeld, er is een afdeling waar dat ze de slaghoedjes maken. Ja, slaghoedjes moet je even uitleggen misschien, want ik ben niet helemaal thuis in defensie, industrie en munitie. Dus als we de huls hebben van een kogel, dat is de buitenkant van de kogel, dat is ook het deel wat op de grond valt als de kogel eens wordt afgevuurd. Onderaan die huls zit een klein gaatje en in dat gaatje wordt het slaghoedje ingebracht. En het slaghoedje is eigenlijk een metalen cupje waarin het springstof zit. Dat springstof, om dat te maken, is, heb ik me laten vertellen, een vrij gevaarlijk proces. Daar is ook ontploffingsgevaar bij. Dus het sprak voor zich dat we daar natuurlijk niet naartoe mochten gaan om te kijken hoe dat allemaal gebeurt. Ja, en waar ben je wel mogen gaan? Heb jij kogels kunnen zien op die band? Ik heb heel veel kogels kunnen zien in Zutendaal. We zijn naar de afdeling gegaan waar dat ze de kogel, het kaliber 12,7 maken. En dat is voor zwaardere machinegeweren. Ja, stevige kogels toch al. Allee, dat zijn wel grote...
Ja, dat zijn wel grote kogels. Ja. En daar hebben we dan gezien hoe dat het slaggoedje wordt ingebracht in de huls. Dat gebeurt allemaal met machines. Die kogels die staan dan ook op een bepaalde afstand van elkaar. Dat is meestal op 10 centimeter, zodat als er iets zou ontploffen, dat er dan geen kettingreactie wordt veroorzaakt. En dat dan ook blijft tot die ene kogel. En misschien de kogel daarnaast wat ontploft, maar dat niet ineens heel de rij verdwijnt. Nu, dat gebeurt ook achter een explosiewerende wand. Dus als er iets zou gebeuren, dat dan de werknemers die wat aan die machine staan, dat die niet in gevaar komen, dat die wel gewoon op een veilige manier daar kunnen werken. Wat wel bijzonder was aan die afdeling, dat waren nog allemaal heel oude machines. Dus het maakte daar immens veel lawaai. We kregen op voorhand ook oordopjes, waar we heel blij mee waren. Ja, dat kan ik me voorstellen, ja. Dan wisten ze toch al dat jullie dat nodig gingen hebben dan. Ja, inderdaad. Als we daar iets van uitleg kregen, moesten we ook wel onze stem goed verheffen, zodat we ook hoorbaar waren. We zijn ook geweest naar de afdeling waar dat ze het kaliber 5,7 maken. En dat is voor revolvers die gebruikt worden voor het Belgische leger. Die afdeling is eigenlijk al volledig vernieuwd. Dus daar werken ze al met moderne machines die wat veel stiller zijn en waar we dus eigenlijk geen oordopjes nodig hadden. En in tegenstelling tot de 12,7 afdeling worden hier de kogels, staan die per 6 op een rijtje en wordt er per 6 het slaggoedje ingebracht. Oké, dus daar is er waarschijnlijk dan ook iets minder gevaar dat die elkaar gaan dus dan is als het, die per 6 kunnen staan. Dan is het per 6 en niet meer dat er daar zoveel centimeter tussen moet staan. Die nieuwe machines zorgen er ook voor dat zij sneller en veel meer kunnen produceren. Dus op dit moment maken ze ook al 3 tot 4 keer meer kogels dan in 2020. Ah ja, oké. Ja. En zij maken ook speciale kogels, heb ik begrepen, hè? Ja, kogels kunnen ook een pyrotechnisch element krijgen. En dat betekent eigenlijk dat ze een speciaal effect krijgen. Bijvoorbeeld een lichtkogel. Daar wordt dan een element aan toegevoegd, zodat als die kogel wordt afgevuurd, dat die dan een lichtstraal zien en de soldaat kan dan zien waar dat zijn kogel naartoe gaat. In films komen die ook wel redelijk vaak aan bod, of hebben die ook wel al eens gezien. Maar er kan bijvoorbeeld ook een brandelement aan toegevoegd worden, of een ontploffing. Er zijn verschillende opties. En wat dan wel interessant is, elke kogel met zo'n element heeft een eigen kleur. En die kleur maakt dan duidelijk welk element dat is. Bijvoorbeeld, de lichtkogel is rood. Ja. Dat heeft een rode puntje van boven. Ja, dan zie je direct dat je dat vast hebt ook. Ja, en voor soldaten is dat natuurlijk heel belangrijk dat zij weten wat ze in hun handen hebben. Ja. Is dat voor heel Europa hetzelfde dan, die kleuren? Ja, dat is voor alle NAVO-legers hebben diezelfde kleuren. NAVO-legers zelfs. Ja. En vroeger was dat niet het geval. Was daar geen uniformiteit in. Maar dan heeft de NAVO beslist van, we gaan dat wel doen. En FN is dan ook mee op die kar gesprongen en heeft dan daar ook wat het voortouw ingenomen om dat allemaal gelijk te maken. Ja, want FN is ook wel een grote speler voor de NAVO, toch? Hè? Ja, ze zijn wel het referentiepunt voor de NAVO als het gaat over die kalibers 5,7 en 12,7. Ook in Amerika worden hun kogels ook gebruikt. Dus ze zijn echt wel een wereldspeler. Ja. Ik veronderstel dan een wereldspeler waar zoveel geproduceerd wordt, waar ook met gevaarlijke stoffen gewerkt wordt. Je zei het net al, er wordt wel met explosiewerende wanden gewerkt, maar ik kan me voorstellen dat daar ontzettend veel maatregelen zijn om het veilig te maken voor iedereen. Waarschijnlijk ook om geen chemisch afval ergens per ongeluk te hebben liggen. Heb je daar iets van kunnen zien? Ja, elke afdeling heeft verschillende vluchtdeuren. Dus het is niet zo dat er maar 1 nooduitgang is. Er zijn er meestal 2 of 3 dat er echt wel verschillende doorgangen zijn voor als er iets zou gebeuren. Dan hebben ze, zoals ik al zei, die explosiewerende wand waar dat werknemers achter staan. Maar er is ook in de chemische afdeling is er ook een ontploffingsmuur. Als er dan een chemisch proces gaande is en er zou iets ontploffen, dan vliegt die muur uit het lokaal. En daarachter staat nog een grote betonnen muur, waardoor dat die ontploffing naar boven toe geleid wordt. Ja. En dat die dan eigenlijk in de lucht terechtkomt. Ja, en niet dat de rest van het gebouw. Ja, inderdaad. En de werknemers die zitten dan eigenlijk in een aparte ruimte, ook met een dikke betonnen muur. En via camera's kunnen zij daar het chemisch proces volgen. Dus zij zitten niet in het lokaal waar dat het chemisch proces gebeurt, maar daarnaast achter een dikke beveiligde muur. Ja. Nu, FN Zutendaal, die gaan ook investeren, die gaan uitbreiden, die gaan meer kalibers gaan maken. Want ze hebben nu een nieuwe overeenkomst met de regering, hè? Ja, klopt. Ze hebben een partnerschap gesloten van 20 jaar met de Belgische overheid. En dat noemt Plan M. En daarmee gaan ze dus 2 extra kalibers maken. En dat gaat over de 5,56 en de 7,62. En dat is voor geweren en machinegeweren. Nu, dat zijn geen totaal nieuwe kalibers voor hun. In het verleden hebben zij die ook al geproduceerd. Dus ze moeten niet vanaf 0 beginnen. Ze weten al wat dat inhoudt en wat dat ze moeten doen.
Ja, hebben zij daar extra ruimte voor nodig of extra productielijnen voor nodig? Of kunnen zij dit zo beginnen maken? Nee, daar gaat wel een beetje voorbereiding aan vooraf. Ze gaan investeren in een nieuwe productiehal, maar ook in een nieuw magazijn en bijkomende machines. Ja, en is daar een tijdlijn al opgeplakt, wanneer dat dan in productie moet kunnen gaan? Ja, er is afgesproken dat ze vanaf juli 2027 aan het Belgische leger zouden moeten leveren. Ja, oké. Dus veel ambitie, grootse plannen in FN Zutendaal. Is daar ook allemaal geld voor? Het budget kost 1,3 miljard euro. Dus dat is wat ze van de overheid gekregen hebben. Nu, in ruil daarvoor is er een nationale productie en is de overheid ook gegarandeerd van 20 jaar kogels. En FN gaat niet alleen kogels produceren, maar ze gaan ook het onderhoud van kleine wapens doen. Oké, ja. Dus wel een interessante partner voor de overheid, minstens de komende 20 jaar dan. Al die investeringen in defensie die zijn natuurlijk nodig. Hè. Europa is ook serieus op die kar gesprongen, als ik het zo mag noemen, met het Rearm Europe-plan. Een grote investering eigenlijk in defensieprojecten. Maar Sien, jij kan ons waarschijnlijk daar wat meer over vertellen wat dat plan juist inhoudt. Wel, dat is een grootschalig investeringsplan van de Europese Unie voor de Europese defensieindustrie. Dus het doel is eigenlijk dat ze tegen 2030 een volwaardige Europese defensie op poten willen zetten. Mm-hmm. En daarvoor is er natuurlijk ook budget vrijgemaakt en dat gaat over 800 miljard euro. Van die 800 miljard euro gaat er 150 rechtstreeks van Europa zelf komen. Mm-hmm. Dus via Europese leningen. Ja. 650 miljard gaat van de lidstaten zelf komen, die wat ze zelf gaan moeten investeren. Nu, de Europese Commissie biedt wel 4 jaar budgettaire flexibiliteit aan. Om het interessanter te maken. Ja, inderdaad. Maar op dit moment gaan wel niet alle lidstaten mee in dit plan. Bijvoorbeeld Frankrijk, Italië en Spanje zijn op dit moment nog niet toegetreden, omdat ze ook bang hebben dat hun schulden hoger gaan oplopen. België gaat wel meedoen, maar heeft op dit moment ook nog wel wat zorgen over de budgettaire gevolgen. Ja, want we zitten natuurlijk ook nog met een begroting die moet kloppen, dus het is allemaal niet zo gemakkelijk natuurlijk. Maar met die bedragen is het natuurlijk ook wel interessant voor België en voor Limburg dan om toch in ieder geval een deeltje van het geld naar hier te halen, denk ik. Anderzijds zijn wij misschien ook maar kleine spelers op die markt. Is dat een gevaar voor ons, dat wij geld gaan mislopen zo? Ja, dat is wel iets waar de kleine spelers zich natuurlijk zorgen over maken. Ze hebben bang dat al het geld naar de grote spelers gaan, zoals de Duitse Rheinmetall, waar dat ze bijvoorbeeld militaire voertuigen maken, maar ook het Franse Thales, waar dat ze elektronica-systemen voor luchtafweer maken, of communicatiemateriaal, of Leonardo in Italië, waar dat ze actief zijn in de luchtvaartindustrie. Mm-hmm. Is dat iets wat jij ook gehoord hebt bij de bedrijven die jij bezocht hebt, dat ze daar schrik hebben dat ze geld gaan mislopen? Ja, één bedrijf wat dat wel aanhaalde was Lugus, waar dat ze de gamesimulatie maakten. Daar waren ze toch wel een beetje bezorgd van, gaan wij niet verdwijnen in de grote pool van andere bedrijven die wat een veel grotere en bekendere naam hebben. Dus het leeft daar wel. En ze zijn er wel allemaal mee bezig van, gaan wij ook geld krijgen? Ja, dat is een terechte bezorgdheid natuurlijk, maar België wil wel zich inzetten om ervoor te zorgen dat wat geld in ieder geval naar die KMO's kan gaan hier, hè? Ja, inderdaad. Op dit moment is er een eis als er Europees geld naar bedrijven gaat of naar landen gaat, dat dan een samenwerking is met 2 landen, waarvan 1 Europese lidstaat. Mm-hmm. België wil dat graag verhogen naar 3 landen, waarvan dan 2 Europese lidstaten zijn. Ja, zodat wij iets vaker er misschien tussen kunnen zitten. Ja, inderdaad. Nu natuurlijk, ze hebben geen vetorecht, dus het is ook niet dat zij, als zij die eis op tafel leggen, dat ook er effectief gaat zijn. Ze kunnen wel het voorstel doen, maar wat er dan verder mee gebeurt, ligt niet in onze handen. Ja. Nu, dat is het Europese geld. Er is ook natuurlijk federaal geld. En dat is ook voor ons land een aanzienlijk bedrag natuurlijk. Ja, inderdaad. In het federaal defensieplan is er een budget van bijna 4 miljard euro, wat extra geïnvesteerd gaat worden in defensie. En daarbij ligt ook een focus op munitieuitbreiding, wat dan bijvoorbeeld voor FN Zutendaal interessant kan zijn. Ja, maar zij krijgen sowieso die 1,3 miljard ook al. Ja, dat is daar los klopt. van. Hè? Ja, dus dat partnerschap dat ligt sowieso al vast. Het geld van de federale regering is nog niet verdeeld, denk ik, hè? Nee, daarvoor wachten we nog op een plan met waar dat geld overal naartoe gaat. Ja, dus dat is dan federaal. Daarnaast is er natuurlijk in ons land ook nog Vlaanderen. Vlaanderen heeft ook een defensieplan. Hoe ziet dat eruit? In het Vlaams defensieplan wordt er een budget van 1 miljard euro vrijgemaakt voor een Vlaams defensiefonds. Waar dat geld allemaal naartoe gaat, is ook nog niet heel zeker. Daar zijn ze ook nog naar aan het kijken. En er wordt ook een budget van 10 miljoen euro vrijgemaakt voor research and development. Mm-hmm.
En dat is eigenlijk wel opmerkelijk, geloof ik, hè, dat nu daar geld naar kan gaan in Vlaanderen, want dat ging tot voor kort ook nog niet. Hè? Nee, inderdaad. Tot voor kort was er de richtlijn Muiters die van kracht was. En die dateert al van 1994. Er is een versoepeling geweest in 2018, als ik me niet vergis. En dat betekende eigenlijk dat bedrijven die wat onderzoek doen naar offensieve wapensystemen, dus wapens waarmee dat je burgers kan verwonden of zelfs doden, dat daar geen overheidssteun voor was. Nu dat ze die richtlijn hebben afgeschaft, kan die overheidssteun er wel zijn. Dus vroeger was het niet verboden om onderzoek te doen naar die wapens, maar ze kregen er gewoon geen geld voor van de overheid, terwijl dat nu wel kan. Een belangrijke kanttekening is wel dat er nog altijd een ethische commissie is, dat er wel ethisch advies gevraagd moet worden en het moet wel goedgekeurd worden. Als hun project bijvoorbeeld in strijd is met het internationaal recht, krijgen ze geen steun. Ja, ik wou juist zeggen, de overheid zal ook niet zomaar zijn geld overal insteken. Nee, er blijft inderdaad een ethische raad en ethisch advies blijft wel belangrijk. Ja, en als ik dan nog 1 niveautje afzak, dan zitten we in de provincie. Hier is het dan vooral LRM dat dan de kar gaat trekken. Ja, inderdaad. Zij gaan nu ook kijken hoe dat zij meer kunnen investeren in defensie. Want voor het Vlaams Defensieplan hebben ze dat nog nooit gedaan. Dus nu zijn ze eigenlijk aan het bekijken, wat kunnen wij doen, hoeveel kunnen wij investeren. Dat plan zijn ze nu verder aan het uitwerken. Ja, toch nog heel wat losse eindjes eigenlijk, als ik het zo hoor. En nog veel vraagtekens die we hebben, hè. Vooral waar het geld dan naartoe gaat. Maar in ieder geval heb jij voor ons al uitgezocht wat op dit moment de 10 Limburgse bedrijven zijn. En wie daar meer over wil weten, die kan altijd Sina-reeks lezen over de Limburgse defensieindustrie in de HBVL-app. Dankjewel voor je toelichting, Sien. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.